dan moesten ze weer die galerij op. Wie is wat benauwd? Nee, ik ben net benauwd. Ik vond het wel heel spannend. Ik heb wel behoorlijk last van zenuwen. Maar het viel wel weer gewoon normaal om daar hoe in het erin. Ik had totaal geen angst. Nee. Ja, dat is nou weer waarom in die wenning. Hoe is dat? Ja, nog steeds heel raar. Maar ja, heel apart. Maar het valt me niks aan eigenlijk. Want ik wil wel van het ergste uitgaan. Wat dan? Ik hier meer skeer verwachten, morgen en dat valt heel erg mee. Sneeuw, onkomende sneeuw, dan komen mijn spullen hier al. Dus ik wil van tevoren al je skin haar en netjes haar, zodat het er al weer mooi bij staat. Nou, ik heb eerst even een paar maanden in Leeuwarden gewoond, bij vrienden. En de laatste paar maanden bij mijn ouders. En dat is dan maar even wennen, hè. Dus ik ben blij dat ik nou weer terug kan. Heel had de sleutel weer kregen. Wat is jouw eerste indruk? Nou, hartstikke mooi. En mooi groot balkon geworden. En binnen even bekeken alles. En in principe ziet alles mooi uit. Alleen een paar plintjes zijn nog kapot. En als het goed is hebben die er beneden nog wel in het hok liggen. Dus we kunnen straks gaan poetsen. Ik vind net volle werk. Eerst weer hier uitverhuizen, nou hier weer heen verhuizen. Nou, zie je alles wat voor ons verhuist, hè, straks. Dus ik heb alles op dozen geschreven waar alles heen moet. Dus ik kan straks hier gewoon gaan staan. En van dat moet omhoog en dat kan beneden blijven.